Goejoen en welkom bij Boppenslag. Mijn kwaduitsturing vanwege het scootjesiel, maar mijn prachtige sport. AS Cambuur dat takomwieken onder de competitie begint. Maar nu eerst de Olympische Spelen. Fossielster Marit Bouwmeester van Watten wie het joert op de Olympische Spelen de dij van de gruttefinale in de laser radiaal klasse. Mei Bouwmeester maakt nog 3 orenzielsters kans op goud. De Belgische Van Akker, de Chinese Xu en de Ierse Murphy. Koer dus nog alle kanten op van goud ontviel neert. Een spannende dag in Weymouth. Ook voor de familie Bouwmeester die maar machtig aanwezig is om haar idool Marit aan te moedigen. Ja, dit binnen de omkes en tantes en neven en nichten van Marit al jaren. Dat wil de mooiste kant van mij. Ja, keurig. Maar met de vlaggen erbij, dan komt het wel goed, toch? Dit maakt Marit het laatste stukje naar goud brengen. Dat is wel de bedoeling. Ja, het is spannend, maar als wij machinaal daar straks staan, dan komt het wel goed. Zelden had een competitie zo spannend geweest als deze. 4 vrouwen strijden voor het goud. Het onderlinge verschil is niet heel. Marit Bouwmeester op een dealt eerste plakje met de Chinese Liu Xu. Dan Belgische Evie van Akker die er vlak achter zit. En had je nog Annelies Murphy, de Ierse. En die had bij de eerste tonnen de beste papieren. Het kan alle kanten nog uit. En het zal dan ook een bloedstollende race worden. Zeker als Marit Bouwmeester in eerste instantie op een zonde plak komt. Maar voor de win, daar helpt ze grote winst. En ze skarret weer heel naar voren. Naar het tweede plak zelfs. Het blijkt maximaal, want de Chinese wint, maar Marit plakt zilver. Ze pakt het zilver. Daar is Olympisch zilver voor Marit Bouwmeester. Fantastisch. Van Sergi uiteindelijk voor goud. Je bent haar ouders, je kent haar goed. Wat zal haar gevoel wezen? Nou, ik ga zien zoals ze nou reageert dat ze hier verlangs voor. Dan denk ik dat ze wel heel blij is met een zilveren medaille. Want vanzelf steeds maar lege handen en dan had ze niks. En in die positie had ze natuurlijk ook lijn. Ja, zal ze net teleurgesteld wezen? Nee. Ik denk het absoluut niet. Ik kom zo mooi een medaille thuis. En natuurlijk, je traint voor goud en je wil goud winnen, maar die instelling is er direct in. Maar als nou de omstandigheden juist, Huddewien, wat net in haar voordeel is, we gaan net een keer een dagsstil waren, wat op zich voor haar beter west hier. En als dat in presse vast, wat ik al zei, maar een 6e plekje als slechtste uitrek, ja gewoon grandioos. En dat een oordeel beter is, en dat hebben wij thuis ook altijd zijn, dat een oordeel beter is, dan moet je respect voor houden. En juster wie de finale dij van de Fin-klasse met Pieter-Jan Posma. Ek Pieter hier in theorie nog kans op goud, zilver en brons of heel doneert. Maar een broers en plak wie het meest realistisch. Het was een dramatische race. Dus verslagjouwer Jan Vincent van Zuiden ziet het juster met de orders van Posma bij de finale in Weymouth. Het is de dag van Pieter-Jan Posma. Hij gaat voor de bronzen medaille in de Fin-klasse. Zijn 2 grote concurrenten, een Engelsman en een Deen, die binnen te vier vat. Maar brons, dat zou geweldig wezen. De familie is er klaar voor. Wij staan bij de poort. We gaan nu door de pascontrole. We worden gecontroleerd. Nou, je bent er haast. Ja, nog 4 meter, dan hebben we door de pascontrole. Je redden de pascontrole. Ineke die komt nog met de kaartjes binnen. We zijn vol spanning dat we erin mooien. En ik vind het fantastisch dat je hem weer bij staan. Let's hear it from Holland, PJ Posma! In de allesbeslissende medaillerace leidt Jonathan Laubert op kop, de Fransman. Pieter-Jan Posma met een inhaalslagmeidje. Hij lei een heel lijn achter, maar in dit rak klimt hij helemaal omheen naar je 3e plak. En plotseling is alles weer mogelijk. Hoe ligt het? Hartstikke goed. Hij loopt op en als je 2e wordt, dan gaat de kans op Ben Engels niet verstaan. Dan kan er goud worden. Goud! Ik kom om de bovenboei, prachtig. En dat is juist dus achterom. En dan kijk ik even achterom en ik neem even de tijd. En ik zie dat de Deen en de Engelsman 9 en 10 liggen. Wat betekent dat ik nog even 1 plekje moet halen. En dan ga je met goud naar huis. Want als het dan 12 wordt, dan is het goud pakt. Exact.
Maar het verschil tussen goud en neert blijkt heel iets te wijzen. Troch pech rekkert hij met zijn giek de camera onboord van de Nieuw-Zeelander. En dan zakkert er waarom naar het 5e plak en staat met lege handen. Wat ontzettend jammer voor de Fries. Het goud gaat ver naar Ben Ainslie van Engeland. Wat is er gebeurd? Ja, dat is steeds definitief. Pieter Jan moest een strafrondje maken, vlak voor de laatste boei. En net nog is geschoten. En nou de Fransman de bronzen medaille. Wij gaan zonder, met een vetleren medaille gaan we naar huis. Dat is een teleurstelling. Tranen in de ogen. Ken je het leeuwen, man? Nee, hoe goed is het nou? Hij lag haast op goud. I don't Ik moet even bezinken. En dat dan een camera die er gewoon waar net staat, dat dan uiteindelijk de oorzaak is dat je maar lege handen naar huis giest. Hoe frustrerend is dat? Ik heb zelf die fout gemaakt, dus daar neem ik er verantwoordelijk voor. Dat moet ik niet afschuiven op een camera die er anders niet is. Dus dat is gewoon mijn ding. Maar ja, dat is enorm. Dat is echt kloten, Nou, de eerste klap, wat voor werken? Nog net. En ik denk dat het nog een paar dagen durft. Ja, het weer triest. Ja, een hele tijd. Hele tijd. Nee. De volgende hij ging ervoor, hè? Had je die slag gezien? Geweldig. Hij ging er geweldig voor. Hij kan het zien, hè? De baai uit. En kwam hij weer om. En toen kwam hij als tweede. Ja, en hij waarschijnlijk naar de eerste plek wonen. Weet je, daar ga je op een gegeven moment voor goud. Toen zit er goud in. En het is alles of niets. Ik weet nu nog niet. Ja, je merkt, ik word een beetje mijn woorden zoeken, maar verschillende dingen, verschillende emoties gaan door me heen. Ja. Tot slot, kies het wel verder? Ja, dat weet ik ook nog niet. Nee, ik wou eigenlijk vandaag de laatste wedstrijd varen in de Fin. Olympisch. Ik heb een sporthart, ik vind het prachtig. Rio is over 4 jaar, maar ik weet het allemaal even niet. Voor Cambuur zit de oefencampagne erop. Sneute middag, nee de Iependij, spelen de Ljouwters de laatste oefenwedstrijd. Tegenstander wie FC Emmen, een club die het Cambuur ook in de competitie tjin commercieel. Cambuur wil in het komende seizoen met goed voetbal het thuispubliek vermaatje. En in de laatste oefenwedstrijd in Emmen sneun slagen dat in de beginfase meer als redelijk. Want we binnen maar een paar minuten onderwijs als hier de kans naar geklungel in de verdediging van Emmen komt voor Melvin de Leeuw. En hij liet oud-Cambuurkeeper Peter van der Vlag maar een vlammend schot kansleers. En zo dicteert Cambuur in de beginminuten de wedstrijd in Emmen. Mooi schot van de Leeuw, 1-0 al in de beginfase. En zo nou en dan liet de Ljouwters prima voetbal zien. Mooie onvalsopzet hier via Oebel de Schokker. Het schot van Schokker gaat krijgloer. Schokker is nog de rechtsboeten. Cambuur is nog wel altijd op ziek naar een orenrechtsboeten. Liever gisteren dan van vandaag. Zo simpel is het ook gewoon. Maar we gaan daarin niet geforceerd te werk. Ik bedoel, het is heel makkelijk om nu te roepen en te zeggen. Er zijn een aantal jongens die zichzelf aanbieden. Er zijn een aantal jongens die vrij zijn om die geforceerd hier naartoe te halen. Wij willen daar goed onze gedachten over laten gaan. Het moet een jongen die in de manier van spelen en trainen bij ons past. Het moet een jongen zijn die in deze groep past. Want dat tillen wij heel erg zwaar aan. Dus wat dat betreft hebben we een aantal ijzers in het vuur. En gaan we daarin niet haastig te werk. En dus kan Schokker nog altijd in de basis acteren. Hier, maar een mooie paas op een ei op de Leeuw. Die treft nou de voeten van doelman Peter van der Vlag. De eerste 20 minuten winnen goed van Cambuur in de laatste oefenwedstrijd van het seizoen. Daarna zakken het al wat in. Dit is Mark Diemers met de vrije trap. Het kop terug Hemmen en makkelijk pakt terug Peter van der Vlag. Mark Diemers, hij gaat dus naar Utrecht, maar zal het komende seizoen nog acteren bij Cambuur. Hier werd geklungel in de verdediging van Emmen. Kan Broekhoff de bal oppikken, laat hem keurig naar Hemmen en het tikje waarom op Roze is echt net verkeerd. Het schot van de onvierder van Cambuur gaat Likoots oer. En dan Emmen, dat stadig al wat beter in de wedstrijd kwam. Hier maar de paas van Almeida op de voortsprintende Almubaraki. Die liet 3 verdedigers van Cambuur staan. Ja, en scoort dan toch vrij eenvoudig. En in de 24e minuut komen de Emmenaren langs Cambuur. Het is dan 1-1. Keeper Dennis Telgenkamp, hij wordt de eerste keeper bij Cambuur. Hij had de concurrentiestrijd met Leonard Nienhuis woen, kan hier echt niks meer onverhoren. En dat wie ik de rest aan bij Cambuur en Emmen.
In de tweede helft weer we nog een krek los als hier Michiel Hemme de bal oppikt. Het allereerst zelfs docht. Sint-Jinstander nog een keer uitkapt en keeper Peter van der Vlag voor de tweede keer kansleerslid. Een mooi doelpunt van de spits van Cambuur. Het is lekker voor een spits om te scoren, zeker in de voorbereiding. Ja, en het was eigenlijk zelf gecreëerde kans en dan afmaken is lekker. In Almaken, dat dochter dus prima in de Rissie Verhellen. Hemmen liek het de concurrentiestrijd in de spits te winnen voorlopig van Martijn Barto. Dit is Melvin de Leeuw, maar een voorzet. In de slotfase van de wedstrijd komt bij invaller Marco van der Heijden en die zit nog krek van ons. En zo pakte Cambuur in de slotfase toch het initiatief weer wat waarom en liet het publiek nog wat zien. Dit schot van Barto is het laatste wapenfeit. De oefenperiode van Cambuur zit erop en de kan de trainer tevreden over wezen. Ik denk als je terugkijkt naar de afgelopen 6 weken, denk ik dat we heel tevreden kunnen zijn. Dat we goed hebben kunnen werken. Met een enthousiaste, gretige groep. Dat we nodig hebben kunnen doen. Vooral de manier van spelen. Dat het nog wel wisselend is in de verschillende wedstrijden. Maar we er steeds dichterbij komen in hetgeen wat we graag willen. En Cambuur begint de competitie komende snijn met een uitwedstrijd in Volendam. En dan zag weer deze boppenslag, maar deze week is er nog volle meer sport op televisie. Waar is de middenbijgelijks toch wel live verslag van de Vreulen in Wommels. En snijdt een beetje ek live het Fries kampioenschap vierleppen in Weensen. En beide evenementen binnen ek op de radio en op omroeplive.nl te volgen. Dadelijk is Joete weer met het Fries Kenijs. Ik wens je nog een goeie.